Ja, we hadden niet in de gaten dat we zoveel kapot hadden gemaakt. Rally Maniacs. Hey man, vandaag een wat kortere dag, maar de auto had gisteren toch nog wel wat te lijden gehad. Jullie hebben gisteravond toch nog wat extra werk gehad. Ja, we hadden niet in de gaten dat we zoveel kapot hadden gemaakt. We moesten overhoop nog een schokbreker vervangen plus een achterwielophanging. Dus ja, dat was een pittig dagje voor de auto ook. En vandaag trouwens weer. Ja, want vandaag iets van 200 kilometer, 3 etappes, of 3 stages. Maar netjes doorheen gekomen. Ja, we hebben verder helemaal niks meegemaakt. We zijn bij de 4 of 5 de auto's zijn we geëindigd. Maar als je geen lekker banden rijdt en de navigatie gaat goed, ja, dan doe je gewoon mee. Hoor. Ja, wat voor terrein was het? Ja, het was allemaal harde ondergrond. Ze hadden een beetje, dus vooral de Special 3, hadden ze beloofd dat het dus mooi gladjes en snel was. Maar dat viel me gewoon echt tegen. Allemaal stenen en rotsen en ja, zwaar hoor. Ja. Zou dat door de regen geweest zijn, dat het toch een beetje weggespoeld is? Of? Ja, dat weet ik. Die ondergrond is hier nou één keer zo. Ja. Weet je wel? Dus het blijft gewoon hard. En dat is gewoon zwaar, voor de auto vooral. Ja, het is bijna 4 uur. Mooi op tijd binnen. Dus de mannen kunnen rustig alles nog even nalopen. Ja, het was vannacht 4 uur voor de mannen. En ze dachten van, nou, we kunnen even kalm aan doen. Maar we zijn er alweer, dus kunnen we weer aan de slag. Succes. Dankjewel. Follow us on rallymaniacs.com.